De hoekschop is weggenomen en de tegenstander is weg met de bal. Sneijder aan de bal. Over de flank gepaast. Vrije trap gegeven al vroeg in de wedstrijd. Dus nog even zoeken naar de juiste vloot. Nu al geel. Ja, dat is wel erg vroeg in de wedstrijd. Guerrero. Wat denk je, Juri? Wat verwacht je vandaag van hem? Hier staat hij op bekend. Goed verdedigend werk, maar aanvallend staat hij ook zo mannetje. Oh, dit kan een kans worden. Rafael Guerrero. Hoekschop, de bal werd nog aangeraakt door de verdediger. Die geblesseerde speler kan blijkbaar niet verder. José Fonte. Oh, gestopt. Ze zijn geduldig op zoek naar de vrije man. Nani. Een schot. De keeper heeft hem. En een hoekschop. Geen doelpunt. Laten we dat doelpunt nog eens bekijken. Deli Blind. Veldman. Dat ziet er kansrijk uit. Gaat hij voor de schot? Nee, daar wordt een stokje voor gestoken. Cristiano Ronaldo heeft hem. Wat een snelheid. Verdediging steekt er een stokje voor. Mooi onderschept en het gevaar is weer even geweken. Willems. Gino Wijnaldum. De bal gaat mooi rond. Ze vertrouwen erop dat er een keer een gaatje valt. Hij krijgt steun van een medespeler, dus hij kan de bal afspelen. Nou, nou, nou. Wesley!
Utrecht. William Carvalho. Cristiano Ronaldo. Oh, wat een misser. Die zien we vanavond wel terug op het internet. Ja, ik denk dat die speler dat nog wel een tijdje te horen krijgt van de fans. Nani. Cristiano Ronaldo. Met die ingreep voorkomt hij zeer waarschijnlijk een doelpunt. Petje af hoor. William Carvalho. João Mario. Voordat het echt gevaarlijk wordt, komt er een verdediger tussen. Gaat hij voor een schot of probeert hij nog meer ruimte voor zichzelf te creëren? De bal ligt voor het oprapen, maar wie is daar als eerste bij? De aanval leek gevaarlijk, maar ze zijn de bal alweer kwijt. De bal wordt rond. Nani! Doelpunt, de wedstrijd ligt weer helemaal open. Het doelpunt nu vanuit een andere hoek. Een geweldige gelijkmaker. Deze wedstrijd wordt steeds spannender. We krijgen er 4 minuten blessuretijd bij. Dit zal wel eens een kans kunnen worden. De keeper redt. Robben. Zo. De scheidsrechter fluit voor rust bij een stand van 2-2. Wat voor spektakel gaat de tweede helft ons brengen? Loep, zuivere paas, komt goed aan. Hij gaat uitstekend langs de man. Ben benieuwd naar het vervolg. Ze weten dat er een keer een gaatje moet vallen. Kijk nou, een super redding hoor, de keeper. De doelman reageert daar adequaat op en behoedt zijn team voor een afgesteld. Hij werkt de bal naar voren. Roodman. Wie weet levert dit een kans op. Een lange bal om het spel open te breken. Hoekschop, de bal werd nog aangeraakt door de verdediger. Kans op een counter, waar komt die bal terecht? Wat een actie! Voor het oprapen, ze zijn hem kwijt. Jansen. Sneijder heeft de bal. Oeh, dat staat weer. Cedric. Ja, hij gaat richting doel van de tegenstander. Dus kijken wat hij nu gaat bedenken. Komt dat schot? Oh, best op de voorsprong te komen. Ze wachten geduldig hun kans af en spelen de bal rond. De keeper mag de bal weer in het spel gaan brengen. Laten wij die doelpoging nog eens bekijken. Onder zit voor de andere ploeg nu. Kijk of het nul oplevert. Kan Portugal deze kans benutten? Daar komt een voorsprong aan, denk ik. Ja, hij was te vroeg weg, lag omhoog buiten het spel.
Giorgino Wijnaldum. Balbezit heroverd, maar helaas van korte duur. Wat is hem alweer kwijt? Hij neemt de bal mee richting het doel. Gaat hij voor eigen succes? Zonde van die rustige opbouw. Nu zijn ze de bal alsnog kwijt. Lekker hoor, die zuivere steekpas. Hai! Die speler op de verdediging helemaal kwijt en haalt uit. Maar deze keer niet in de doel. Nee, daar kwam die verdediging niet weg, want ze waren helemaal weggespeeld. Hier kijken we naar de statistieken wat betreft het balbezit. En die voelt toen wel zo'n beetje aan de verwachtingen van de wedstrijd. Ja, dat klopt wel, want ze waren evenveel. Nou, eens kijken of iemand die bal voor het doel kan gooien. De trainer haalt hem naar de kant. Hij zal toch niet ontevreden zijn over zijn spel. Dat lijkt me niet, Evert. Hij heeft een topwedstrijd gespeeld en verdient gewoon de wedstrijdbal. Adrian Silva. Richard Libazur. Nee, die bal gaat er niet in. En de ploegen blijven voorlopig nog op gelijke hoogte. Net iets meer dan een kwartier hebben we nog te gaan. Subtiel paasje. Die pakt die bal op. Memphis Depay. Hij speelt zijn mannetje uit en is er dus langs. Gaat hij zelf op, geeft hij hem af. Cristiano Ronaldo. Nou, het is van belang dat de omschakeling goed is. Brigitte Libazur. Ze zoeken telkens de vrije man zodat de ruimte ontstaat. Die gaat uit, het is een inworp. Willems. Gaat die voor eigen kans op. Robben zit herover, maar helaas van korte duur. Dat is hem al kwijt. Wat een mooi steekpaasje. En nu? Veldman. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? Richard Lieberstein. Daar is hij dan voor. Wat een frisse in deze wedstrijd, denk ik. Ja, dat zou ik wel zeggen, zo'n kans. Geweldig moment voor. Een geweldig moment. Willems. Dat was het. Wat ze met die corner kunnen.